Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek. Communiceren met Vlamingen. Het blijft volgens mij heel lastig. We spreken dezelfde taal en eigenlijk begrijpen we elkaar toch niet altijd even goed. Ik zit hier vanavond met iemand die daar zelfs trainingen over geeft. Zijn naam is Evert van Wijk. Evert, welkom in de studio. Heel leuk om hier te zijn. Bedankt voor de uitnodiging. Ja. Evert, vertel eens, wie ben jij, waar kom je vandaan? Nou, ik ben geboren in Brabant. En dat kun je misschien wel horen. Jazeker. Want dat verloochent zich niet, hè. Ik ben op een gegeven moment bij Dow Chemical terechtgekomen. In Terneuzen, maar ook deels in Brussel. En dat vond ik een heel leuk bedrijf. Daar heb ik ook heel veel geleerd. En toen ben ik... Wat heb je daar geleerd? Vertel. Nou, iets op mijn vakgebied. Ik zeg wel eens ook met een knipoog dat ik daar mijn carrière voor een heel groot gedeelte aan Greenpeace te danken heb gehad. Want Dow stond toen maatschappelijk nog wel erg onder druk. En hoe harder Greenpeace tekeer ging tegen Dow, hoe meer het management overtuigd was van nut en noodzaak van een goede communicatie. En als je dan toevallig verantwoordelijk bent voor de perscontacten en dat soort dingen meer, dan is dat heel leuk als je met een management werkt dat daar ook van overtuigd is. Op dat terrein heb ik dus heel veel geleerd en ik heb daar 6 jaar ongeveer gewerkt en toen ben ik voor mezelf begonnen. In België, niet in Zeeuws-Vlaanderen. Niet omdat ik Zeeuws-Vlaanderen daar niet goed genoeg voor vond of zo, maar het had gewoon te maken met de sector waarin ik me bevond. Dat was voor mij heel weinig werk in Zeeuws-Vlaanderen, dus ik ben toen maar naar België gegaan en ik heb daar een trainingsbureau gestart, gespecialiseerd in mediatraining en debattraining voor het bedrijfsleven en de politieke wereld. In België dus? In België, ja. Dus ik heb heel wat klanten gehad vanuit de Europese Commissie ook, Europarlementariërs. Maar ik heb ook, en ik werk nog altijd voor Belgische toppolitici. Ik heb voor allerlei partijen gewerkt, van het Centrum tot rechts. Bij de laatste verkiezingen heb ik zelfs voor het Vlaams Belang gewerkt. Tom van Grieken, de partijleider. Oké. Dat vond ik op zich ook wel heel leuk, want het is een partij die een nieuwe koers volgde. En als je dan kunt meehelpen om zo'n partijleider op de kaart te zetten, dan is dat wel een hele interessante uitdaging. Maar mag ik vragen, jij hebt natuurlijk bij Dow heel veel geleerd over mediatraining, dat is je achtergrond. Dat leer je dus eigenlijk ook aan dergelijke politici, als ik het goed begrijp. Ja, dat doe ik. Ja, eigenlijk ben ik in mediatraining verzeild geraakt, doordat destijds een van de productiedirecteuren een box schoot in de media zo groot als een olifant. En toen zei die directeur, gelukkig was het niet zo dat hij mij daarvoor blameerde, maar hij zei vanaf nu moeten alle mensen die met de media praten, die moeten een mediatraining hebben. En toen heb ik een aantal journalisten ook ingehuurd, van de NOS en dergelijke. Maar het vervelende is dat die kunnen jou wel leren hoe je het beste in hun format past. Maar als het aankomt hoe je de imagobelangen van een bedrijf zo goed mogelijk wilt behartigen, dan is dat toch weer iets anders. Dat snap ik. En zij snapten dat niet, die journalisten. Dus ik zei, als jullie dat niet snappen, dan ga ik dat gewoon zelf doen. Dus zo ben ik zelf in die mediatraining gerold. Ik vond het leuk, het ging me goed af. En toen ik voor mezelf begon, toen ben ik dus dat gaan doen waar ik van dacht dat ik daar ook heel goed in was. En dat was het geven van mediatraining en debattraining. Wat leuk. Jij komt dan op dat moment, je hebt België gekozen als jouw markt. Ga je natuurlijk werken met Vlamingen, ga ik vanuit. Wat Nederlanders en Vlamingen, dat is nog altijd, dat matcht niet altijd even makkelijk, denk ik dan. Wat merkte jij daarvan in je werk? Nou ja, ik denk dat ik de klassieke fout maakte die heel veel Nederlanders maken als ze België gaan werken. Met België gaan werken. Ik sprong op mijn fiets en ik reed naar Vlaanderen, bij wijze van spreken. Ik dacht van, nou, we spreken min of meer dezelfde taal, dus de rest zal ook wel hetzelfde zijn, maar mooi niet dus. En ik deed gewoon heel veel dingen fout. Ik zeg ook wel een soort van mezelf, dat ik mezelf beschouw als een soort bont en blauwe ervaringsdeskundige. Omdat ik dus werkelijk in al die valkuilen ben gevallen waarin Nederlanders in vallen die zich eigenlijk niet goed genoeg hebben voorbereid op de cultuurverschillen. Ja. Want die cultuurverschillen die zijn immens. Dat geloof ik. Maar wat is zo'n valkuil waarvan jij zegt, daar ben ik ingetrapt, waar we eigenlijk niet bij stilstaan misschien wel? Nou, ten eerste ervan uitgaan dat je denkt, wat ik net zei, het is min of meer hetzelfde.
Hè, want we spreken dezelfde taal. Maar dat is dus al de eerste valkuil. De tweede valkuil was bijvoorbeeld... je maakt een afspraak bij een bedrijf. En je wilt je diensten verkopen, in dit geval mediatrainingen. En je maakt dus een afspraak met een communicatiemanager. Maar zo'n communicatiemanager bij zo'n bedrijf, die heeft al een aantal taken, maar die heeft geen beslissingsbevoegdheid. Dus als je zaken wil doen, dan moet je niet alleen naar die communicatiemanager gaan, dan moet je ook eigenlijk naar de baas gaan. Of bij MKB-bedrijven de vrouw van de baas. En dan is het natuurlijk zaak dat je je niet te Nederlands opstelt. Want dat was ook een van die fouten die ik maakte. Ik ging naar binnen en ik wilde naar buiten met een opdracht. Maar mooi niet hoor, dus zo werkt het niet in België. Dus eerst willen die Belgen een beetje aan je snuffelen of je wel een aardige Nederlander bent. Hè? Want Nederlanders worden niet altijd even leuk gevonden in België. Dat is ook een valkuil, hè, waar heel veel Nederlanders intrappen. Die denken van zichzelf dat ze de getapte jongen zijn. Maar ja, dat zijn ze helemaal niet, want die Nederlanders... Ja, er is een gezegde in België... als een Hollander je niet bedrogen heeft, dan is je het vergeten. Dus dat zegt al heel veel eigenlijk over de manier waarop Belgen naar Nederlanders kijken. En ik was ook zo'n typische... van zichzelf overtuigde Nederlander, want ik kwam dus in België aan. Vooruitlopend op toekomstige successen kocht ik al een vrij groot huis. Een Land Rover, Range Rover, had ik altijd al willen hebben, dus die kocht ik ook met een autotelefoon, want ik moest tenslotte voor de klanten bereikbaar zijn. Maar ja, die telefoon ging dus helemaal niet, want wat had ik gedaan? Ik had de 1000 adressen gekocht van de grootste bedrijven, de 1000 grootste bedrijven in België, in Vlaanderen vooral. En ik had een hele mooie brochure gemaakt, die had ik opgestuurd, met de diensten die ik dan aanbood. En ik ga bij de telefoon zitten en ik ga de opdrachten noteren. Maar die telefoon die ging helemaal niet. Dus ik dacht van nou, geen nood, weet je wat, dan ga ik lekker zelf bellen. Dus ik sprong in die Range Rover, je weet wel, met die telefoon. Ik kwam dan bij grote bedrijven binnen en ik deed een propositie. En ja, Belgen die zeggen altijd ja, ook als ze nee bedoelen. Dus ze zei ja, dat vind ik wel interessant, heel interessant. En dan reed ik naar huis en dan pakte ik die telefoon in waar nu iemand op belde. Dus dan belde ik naar mijn vrouw en dan zei ik tegen mijn vrouw... Ik heb een fantastisch salesgesprek gehad. Hè? Ik ga zaken doen met die grote bank. Maar ja, dan kwam ik thuis en een week later had nog niemand gebeld. Ik denk, oké, ga ik zelf bellen. Dan kreeg ik die man of die vrouw niet aan de telefoon. Hè? Toen had ik in de gaten, die wil eigenlijk helemaal geen zaken met me doen. Die duikt. Hè? Bij Nederlander is dat anders. Die zegt, wat is jouw propositie? En dan zegt hij, oké, dat is interessant. We doen zaken of... Het is niet interessant. Sorry, maar tijd is geld. Ga je nu maar je handel ergens anders verkopen. Zo gaat het een beetje in Nederland. Nou, met een Belg zul je dat niet hebben. Nee, maar je zegt net zelf, je hebt je bont en blauw ben je geworden van de valkuilen waar je ingestruikeld bent natuurlijk. Uiteindelijk heb je daar natuurlijk een workshop van gemaakt. De workshop over cultuurverschillen. Ja, eigenlijk is het zo dat ik... hoe zeg je dat? Ik dacht, weet je wat, ik ga eens een boek schrijven over al die valkuilen. Want het was helemaal niet de bedoeling om daar een workshop van te maken. En het eerste boek heette Waarom Belgen niet kunnen voetballen en Nederlanders nooit kampioen worden. Ja. Dat boek ging dus niet over voetballen, maar dat ging eigenlijk een beetje over de businessmentaliteit. Hè? Dus Nederlanders die zijn een beetje trots, hè? Van kijk ons eens hoe goed we kunnen voetballen. Hè? We hebben destijds het totaalvoetbal uitgevonden en zie ons eens dartelen over de groene grasmat. En die Belgen die zijn veel bescheidener, ook op het veld. Die zijn ook veel verdedigender. Die met z'n allen voor die goal liggen en 0-0. Dan zijn we al blij dat als we 0-0 spelen. Maar met 0-0 ga je natuurlijk nooit een wedstrijd winnen. En die Nederlanders, dat frivole voetbal, ze maakten wel doelpunten. Maar als je er 5 maakt, je laat er 6 door. Omdat je de verdediging niet sexy vindt. Ja, dan verlies je ook de wedstrijd. Nou, nu dat boek, dat kwam dus in allerlei directiekamers van Benelux-bedrijven. En die mensen die bellen mij op van... God, we hebben een probleem eigenlijk met de cultuurverschillen in ons bedrijf of in onze organisatie. Belgisch-Nederlandse bedrijven neem ik aan. En we hebben dat boek van u gelezen. En misschien kunt u voor ons een workshop doen. Dus ik zei, ja, dat wil ik wel doen. Hè? Business is business, nietwaar? En dan krijg je nog een paar van die vragen. En dan denk je, hé, dat is geen toeval meer. Hier zit handel in. Dus toen ben ik gewoon... een paar van die workshops gaan bedenken en organiseren. Met als resultaat dat ik
ik daar gewoon een nevenhandel van heb gemaakt. Ja, want ik ben tenslotte een Nederlander. Ik zie natuurlijk overal handel in. Hè. Dat is inderdaad wel typisch Nederlands. Wat gebeurt er in zo'n workshop? Dat wordt gegeven aan een Nederlands-Belgisch bedrijf. Ga ik vanuit die met elkaar zouden moeten samenwerken? Ja, meestal zijn dat gemengde teams. En vaak ook zijn het vooral mensen uit de marketing- en salesorganisatie. Want daar zitten ook de grootste haantjes, hè, de grootste macho's in sales en marketing. Dat zul je niet zo vaak zien in afdelingen inkopen, maar iets te noemen, of de IT-sector. Dat zijn wel van die Willy Wortels die slimme dingen aan het doen zijn. Maar die gaan dus daar niet met elkaar in competitie. Ja. Maar in die sales en marketing afdelingen, daar komen die cultuurverschillen ook heel dicht bij elkaar. Hè. Dus ook de manier waarop er zaken wordt gedaan, of waarom je een opdracht krijgt, of juist niet. Dat verschilt enorm tussen de Belgen en de Nederlanders. Dus wat doe je? Je probeert eigenlijk inzicht te geven in de verschillen. En je probeert niet alleen inzicht te creëren, maar ook begrip daarvoor. Want als je elkaar beter begrijpt, dan zul je ook vaststellen dat de samenwerking ook veel soepeler gaat verlopen. Nou nu, dat is een hele grote uitdaging. En ik ben in situaties geweest, dus dat Belgen en Nederlanders bij wijze van spreken met getrokken mes tegenover elkaar stonden. Omdat die relatie zo was ontspoord tussen die Belgen en die Nederlanders. Dat het eigenlijk niet meer te beschrijven was. Heel erg. En dat is binnen één bedrijf? Binnen één bedrijf. En vaak gebeurt dat, krijgt een directeur van een Benelux of van een multinational, die krijgt dan te horen vanuit het hoofdkantoor, ergens aan de andere kant van de oceaan, we willen kosten gaan besparen en we gaan een andere organisatiestructuur opzetten. En dan benoemen ze dus een structuur waarbij bijvoorbeeld Nederlanders en Belgen, dus een Benelux-structuur, met elkaar moeten gaan samenwerken. Maar dan vraag je eigenlijk al om problemen, want er zijn geen twee landen in Europa die zo cultureel van elkaar verschillen als België en Nederland. Het is veel logischer om een Nederlander met een Duitser te laten samenwerken. En die cultuurovereenkomsten zitten ook veel dichterbij. En Belgen, die zitten ook qua, en dan heb ik het niet alleen over de toetsenborden van AZ, die zitten ook vanuit hun historische achtergrond vaak ook dichter tegen de Fransen aan, tegen de Franse manier van denken. En je moet ook niet vergeten, het is natuurlijk ook, zeker Vlaanderen is ook voor een heel groot gedeelte door de Franstaligen toch heel lang stiefmoederlijk behandeld geweest. Je wou dat vragen. Dus eigenlijk, wat jij natuurlijk zegt, is dat de cultuurverschillen tussen Nederlanders en Vlamingen, Belgen, in de historie, in onze geschiedenis al ontstaan is natuurlijk vanwege de geschiedenis die we meegemaakt hebben. Ja, nou, dat klopt helemaal wat je zegt. Het zit natuurlijk al een beetje in ons DNA. Ik ga hier geen geschiedenisles geven, maar als je teruggaat als je kijkt naar de historie van België en Nederland over de afgelopen 400 jaar, dan zie je dus dat België achtereenvolgens door heel veel verschillende naties onderdrukt is geweest. Dan krijg je ook een andere cultuur. Dan leer je ook altijd ja zeggen, ook als je nee bedoelt. Want als je nee bedoelde en je was bezet, dan ging je kop eraf. Dus dan was je natuurlijk pragmatisch, dan zei je toch maar ja, ook als je nee bedoelde. Nederlanders hadden in die laatste 400 jaar een periode van heel veel welvaart, vrijheid, een paar kleine bezettingen ertussendoor, waaronder de Tweede Wereldoorlog onder andere. Maar voor de rest was Nederland een trotse zelfstandige natie met de VOC, de Gouden Eeuw. En de Nederlanders die bevoeren alle wereldzeeën. Trotse natie. En ook een heel veel handel, een handelsgeest. Dus dat verklaart voor een heel groot gedeelte dus ook al het verschil in cultuur. Waardoor Nederlanders toch laten we zeggen, iets ongeremder in het leven staan. Sneller zeggen waar het op staat. En dat kan wel een soort tot vervelende situaties leiden, zeker omdat Belgen dat helemaal niet zijn. En nu hebben Nederlanders vooral dat zeggen waar het op staat en wat zij vinden. Daar hebben trouwens niet alleen Belgen last van, daar hebben ook heel veel andere landen last van. Ik zal je kort vertellen, ik heb een zwager, die woont al heel zijn leven in Nieuw-Zeeland. En die is getrouwd met een Nieuw-Zeelandse, dus een ras-echte Kiwi. En ze waren laatst bij ons op bezoek en toen heb ik gevraagd, wat vond je nou het vervelendste
aan je Nederlandse vriend of man. Toen zeiden ja, hij heeft altijd overal een mening over. En als hij hem niet heeft, dan vindt hij hem ter plekke uit. Dus Nederlanders mogen wat dat betreft best wel eens wat zich bescheidener opstellen. Want daar zit ook een hele grote frustratie bij de Belgen. Die Nederlanders die komen daar even vertellen hoe de wereld er volgens hun uitziet. Ja. En als je... Sorry, je wou een vraag stellen? Ja, dat je inderdaad door je historie natuurlijk zo geworden bent zoals we zijn. Maar dat we daar ook wel rekening mee mogen houden met andere culturen. Om daar op een goede manier mee om te gaan. Om begrip voor elkaar te tonen. Om te vragen aan een ander van, hoe ervaar jij dat? Hoe ervaart een ander dat? Omdat we het blijkbaar dus verschillend ervaren. Ja, we ervaren het heel erg verschillend. Hè? Want Nederlanders die zijn zich er niet zo van bewust als ze naar België gaan. En eigenlijk te veel de Belg stiefmoederlijk behandelen. En als je een air hebt van, ik kom het hier wel eens even vertellen, hoe de wereld in elkaar zit, dan ga je natuurlijk geen zaken doen. Dan maak je ook geen vrienden. Nee. En Belgen die zijn andersom veel afwachtender. En dat is ook een beetje in hun nadeel hoor, want de Belgen zijn daardoor ook minder ondernemend vaak. Ik heb vastgesteld dat... Ik heb zelf een PR-bureau gehad ook met Vlamingen en Nederlanders. En ik hoorde altijd argumenten waarom we bepaalde dingen niet moesten doen. Ik zeg, nee, ik wil argumenten hebben waarom we het juist wel moeten doen. En dat was toch vaak een probleem. Ik moet ze ook zeggen, Belgen zijn enorm goed in intrinsieke waarde creëren. Dus ik heb een huis laten bouwen ooit eens in België en ooit eens in Nederland. Nou, ik zal je vertellen, die kartonnen deurtjes van die Nederlandse huizen, die komen bij de Belgen er niet in hoor. Die gaan echt voor kwaliteit hoor. Die zijn echt heel erg kwaliteitsgericht. Maar ja, ze kunnen het heel goed maken, maar ze kunnen het niet goed verkopen. En ik denk dat daar weer de kracht ligt van Nederlanders. Nederlanders die hebben niet zo'n... Die hebben ook geen industriële achtergrond. Dat heeft België wel. België was het een van de eerste geïndustrialiseerde landen in de wereld. Terwijl wij nog koeien aan het melken waren. Toen zaten zij... na Engeland was België dus numero uno op industrieel gebied. Ja. Nou nu, dat hebben Nederlanders nooit zo in zich gehad. Die hebben wel dienstverlening en commercie, daar zijn ze wel goed in. We kunnen het goed verkopen, maar de Belgen kunnen het beter maken. En daarom ben ik er ook van overtuigd dat... als Belgen en Nederlanders de moeite nemen om elkaar beter te leren kennen, dat ze tot hele mooie dingen samen in staat zijn. Ja. Jij zei net dat er twee landen niet zo erg van elkaar verschilden als Nederland en België. Je hebt een staartje meegebracht van Geert Hofstede, een bekende psycholoog die heel veel onderzoek heeft gedaan naar cultuurverschillen. We gaan even naar dat staartje kijken. Wil jij mij eens uitleggen wat we daar zien? Nou, Geert Hofstede heeft nog veel meer dimensies op de horizontale as, maar ik heb er een paar uitgekozen. Bijvoorbeeld, pak de eerste, machtsafstand. Machtsafstand, daar bedoel ik eigenlijk mee, hoe ga je om met hiërarchie, met baas-ondergeschikte verhoudingen. En als je ziet dus dat Nederland een score heeft op een schaal van 0 tot 100 is dat, van 38. En je ziet dat Vlaanderen 61 scoort en België en Frankrijk zelfs 68. Dan zie je al dat er op een totaal andere manier met hiërarchie wordt omgegaan. Dus in België is veel meer de baas een echte baas. En je moet doen wat de baas zegt. In Nederland is dat niet zo. In Nederland moet je het baas zijn eigenlijk veel meer verdienen. Moet dat gedragen worden door de groep. Dus, en die baas in Nederland die heeft ook veel meer als taak om voorwaarden scheppend te creëren, waarbinnen zijn medewerkers maximaal kunnen opereren. Nou, dus in België is dat veel meer top-down. Vaders wil is wet. In dit geval de baas wil is wet. En zitten en zwijgen, om het zo maar even te zeggen. Ik overdrijf een beetje, maar dat is in wat machtsafstand betreft. Maar jij had een vraag. Die onzekerheidsvermijding, bedoel je daarmee dat je onzekerheden wil vermijden? Dus risicoloos gedrag, zeg maar, wat we vertonen? Dat betekent dat Nederland heeft 53% en Vlaanderen scoort 97. 97 op die schaal van 100. Betekent dat Vlaanderen enorm risicomijdend is en Nederland veel minder? Of lees ik hem dan verkeerd? Nee, je leest het helemaal perfect. Kijk, want dat is een
geweldig in het oog springende verschil. Hè? Dus 97, bijna 100%. Hè? Vlaanderen, als het gaat om risico, onzekerheidsvermijding, risicovermijding. Dat heeft natuurlijk ook weer heel veel te maken met ondernemerschap. Hè? Als je ondernemer bent, dan ben je dus ook bereid om risico's te nemen. Ik denk dat dat ook de verklaring is waarom het ondernemerschap, naar mijn gevoel, in Nederland veel sterker is ontwikkeld, hè, dan in Vlaanderen. En 53 dat is ook al ook hoger, als je dat vergelijkt met in Nederland. Hè. Als je dat vergelijkt met Scandinavië, nou laten we zeggen met Aziatische landen, Thailand of zo. Hè. Daar ligt die onzekerheidsvermijding, die ligt daar op 10, 15%. Hè. Maar daar heb je ook geen vangnet van de overheid. Hè. Je moet altijd zelf je broek ophouden. Dus bij hun speelt dat veel minder. Maar er is een onderzoek, toen ik dat boek Valse Vrienden schreef, toen was er net een onderzoek uitgekomen onder studenten van de KU Leuven, die dan de studenten die net klaar waren met de studie. En er werd aan hun gevraagd wat hun grootste wens was later. Toen zeiden ze een baan bij de overheid, een huis, België is met een bakstenen in zijn maag geboren, zeggen ze, een huis en kinderen. Dus ja, een baan bij de overheid, dat is natuurlijk ook al risicomijdend. Dat is iets wat volgens mij een heel groot verschil maakt. Als je vernieuwend wil zijn, dus innovatief gedrag. Een Belg houdt ook liever bij, God, het is altijd zo geweest. Never change a winning team. Het is goed zo. Het is goed zo. Dus daar botst het ook wel eens ooit, hoor, tussen Belgen en Nederlanders. Ja. Ik vind het staartje, nu je het me uitgelegd hebt, wel heel tekenend voor de verschillen tussen Nederland en Vlaanderen. Ja. Ik vind het biedt mij heel veel informatie over wat onze zuiderburen, hoe ze eigenlijk zijn en hoe ze zich dus gedragen, maar hoe wij ook het is eigenlijk ook een spiegel richting onszelf, hoe wij onszelf eigenlijk gedragen, waar natuurlijk ook de miscommunicaties, om ze zo maar te noemen, vandaan komen. Maar nogmaals, het is geen keuze van dit is beter of dat is beter. Het is gewoon heel belangrijk, en dat beoog ik dus ook met die workshops, om jezelf niet alleen beter te leren kennen als natie, als land, maar ook de anderen beter te leren kennen. Amerikanen zeggen knowing is liking. Wij zeggen onbekend maakt onbemind. Maar als je elkaar beter leert kennen, dan zul je ook veel meer begrip voor elkaar hebben waarom je bepaalde dingen doet of juist niet. En dat is ook de doelstelling van zo'n workshop. Inzicht geven in elkaar, elkaars sterke punten ontdekken, maar ook je onhebbelijkheden benoemen. Want Nederlanders hebben onhebbelijkheden en hebbelijkheden, hebben Belgen ook en die hebben dat ook. En juist proberen door die sterke punten bij elkaar te ontdekken en samen te voegen, dan kun je heel succesvol zijn. Ja. Maar helaas gebeurt het tegenovergestelde, omdat ze met scherpe messen tegenover elkaar staan. En dat is natuurlijk zonde. Want uiteindelijk trek je allemaal aan hetzelfde touw. We willen die organisatie waar we voor werken willen succesvol maken en dan worden we er allemaal beter van. Ja. Voor mij een helder verhaal. Heb jij nog een paar tips voor ons Nederlanders, zal ik dan maar zeggen, wat wij beter kunnen doen in onze communicatie, in onze interactie met onze Vlaamse buren die we hier natuurlijk hebben? Nou, ik denk ook dat je geduld moet hebben. In Nederland gaat het redelijk snel als je bijvoorbeeld je business wil doen. In België moet je meer geduld hebben. Want ook in België heb je intern vaak de zogenaamde wafelijzerpolitiek. Ik mats jou, ik krab jouw rug, maar dan moet je de mijne ook krabben. En je merkt ook dat de relaties in België die zijn veel meer op affectie gericht. Dus ook als je moet samen naar de voetbal gaan of samen. Het klinkt heel clichématig, maar in België moet je echt nog altijd gaan eten. En om elkaar beter te leren kennen. Ja. En ik heb daar nooit een straf gevonden, hoor. Want toen ik in België zat, ik kon al met mes en vork eten, maar ik heb wel, en dat is een kloppend vooroordeel. De Belgische keuken is geweldig goed. En daar kunnen wij als Nederlanders nog heel veel van leren. Wel een beetje traditioneel, denk ik. Maar dat hebben we het net ook over gehad. Ik denk dat de keuken in Nederland ook iets gewaagder vaak is, vernieuwender is. Ja. Ik denk dat dat heel belangrijk is. En
ben niet te pusherig. En Nederlanders die willen dus altijd dat contract op zak hebben. En ik zou zeggen, don't push too much. Maar zorg ervoor dat die Belg zich niet bedreigd voelt voor dat geweld van die Nederlander die met veel aplomb vaak binnenkomt. Ja, die eigenlijk als een misschien wel zee over hem heen komt, waardoor de Vlaamse collega inderdaad misschien wel half en half verdrinkt in het voorstel wat je daar neerlegt natuurlijk. Waardoor hij op dat moment zegt van, daar word ik raak ik een beetje van in paniek, zeg maar. Ja. Nee, afwachten, niet te zwaar pushen, je plaats weten, bescheiden zijn. Je moet niet de Belg proberen uit te hangen, want je bent tenslotte een Nederlander. Maar je moet gewoon, je moet je eens verdiepen. Ik zou zeggen, laat ze dat boek Valse Vrienden lezen en dan komen ze een hele hoop tips tegen. Niet alleen hoe je met elkaar zaken moet gaan doen, maar ik denk hier in de grensstreek hebben we ook heel veel gemengde huwelijken, om het zo maar eens te zeggen. En ik denk dat jongens en meisjes die elkaar leren kennen, Vlaanderen en Nederland, als ze dat boek lezen, een hele hoop goede tips eruit kunnen halen, waardoor hun relatie, de kans van het slagen van hun relatie nog groter gaat worden. Evert, dank je wel voor je inzichten, voor je informatie over hoe deze verschillen nu eigenlijk kunnen ontstaan. Ik ga je boek zeker lezen, maar dank je wel dat je hier in de studio bent geweest. Het was een groot genoegen om bij jou aan te schuiven vandaag. Dank je wel. Ik hoop dat jullie deze verschillen ter harte kunnen nemen, misschien ook iets van geleerd hebben. Dank voor het kijken en graag tot de volgende keer.